Want stel je voor, je bent een 40-plus vrouw. En je zou eigenlijk best wel graag wat willen afvallen. Maar je wil eigenlijk niet meer op dieet. Daar ben je wel een beetje klaar mee. Je zou het liefst graag bepalen wat je wel en niet eet. Ja, je weet dat je hormonen gaan veranderen. En je klachten ervaart die op overgang kunnen duiden. Kortom, je lichaam is in verandering. En dat, ja, dat merk je. En voor die vrouwen is er een boek verschenen, geschreven door Jeanne van der Loo. Jeanne, een goedemorgen. Welkom in de studio. Goedemorgen, dankjewel. Ja, schrijfster aan de ene kant. En wat is jouw werk aan de andere kant, als je hiermee bezig bent? Mijn werk aan de andere kant is het coachen van met name 40-plus vrouwen op eetgedrag en stressklachten. Dus vrouwen 40-plus lekker door de overgang heen te laten leven. Ja. Maar ik hoor mezelf nu ook 40-plus. Maar het veranderen van eetgedrag is eigenlijk... dat geldt voor iedereen. Ja. En hoe moeilijk dat ooit kan zijn, ja, dat wil ik dus ook graag vertellen. En dat geldt dus voor iedereen. Ja. Dus niet alleen met name 40-plus vrouwen. Okay. Ja. Okay. Ja, want eten, we doen het allemaal graag. We houden allemaal van lekker eten. Het kan soms ook een verwen jezelf een mens zijn. Jezelf fijn voelen door iets lekkers te eten. Soms kan het ook misschien wel een vlucht zijn. Dat je even fijn wil voelen. En dat je dan misschien wat sneller geneigd bent om iets lekkers te gaan smikkelen. Ja. Maar ja, dat hoeft niet altijd, kan niet altijd een even gezonde uitwerking hebben, toch? Ja, dat klopt. Hè. Dus eten heeft, een heleboel ladingen, om het zo maar te zeggen. Mm-hmm. Eten, voeding is uiteindelijk bedoeld om ons te voeden. Maar eten heeft heel veel andere betekenissen gekregen. Dus ook gezelligheid en troost, verveling, noem het maar op. En juist om dat te veranderen, om eten weer te zien als eten waarvoor het eigenlijk bedoeld is, is een moeilijke klus. Ik merk ook in de praktijk dat echt alle mensen het echt met alle inzet willen. En echt, daar twijfel ik dan ook geen moment aan. Mm-hmm. Maar goed, wilskracht is niet oneindig. Nee. En je ziet dus ook vaak de mensen wel afvallen door bepaalde programma's te volgen of door zelf aan de gang te gaan. Ja. Maar na verloop van tijd toch weer terugvallen in oude patronen. En dat is natuurlijk wel heel erg jammer. En als je dan een aantal keren achter elkaar meemaakt, dan kan het wel zijn dat je op een gegeven moment denkt, laat maar zitten. Ik doe er niet meer aan mee. Ik kan me voorstellen dat je daar druk mee bezig bent. Je bent daar zelf een aantal jaar geleden tegen een soort van combinatie aangelopen wat mensen kan helpen. Hè? Wat de sleutel kan zijn naar een fijn leven met een goed gewicht, zie ik hier geschreven staan. Echte gezonde voeding, je hormonen in balans brengen en vooral weten wat je echt heel graag wil. Ja. Dat is een mooie zin. Is dat waar het om draait in je beleving? Ja, als we kijken in wat voor maatschappij wij leven, dat mensen vaak geleefd worden. Mm-hmm. En weinig stilstaan met wat ze zelf echt graag willen. Ja. Waardoor je eigenlijk min of meer op de automatische piloot gaat leven. Ja, want ook de winkels, als je bij een kassa staat, zijn erop ingericht om mensen nog tot een impuls aankoop te leiden. Hè. Bij de kassa ligt er nog net die koek of die reep chocola. En het is heel snel tegen jezelf gezegd, kom, die neem ik mee. Volgens mij zijn dat een beetje de boosdoeners. Die snelle foute hapjes, of niet? Nou ja, het is precies wat je zegt. Hè. Onze maatschappij is zo ingericht dat er bijna op iedere hoek van de straat ook wel eten te krijgen is. Mm-hmm. En als je vanuit de oertijd kijkt, dan is eten is eigenlijk een beloning. En als er dan op iedere hoek van de straat eten te krijgen is, en het lokt jou, dan wordt het ook moeilijk om daar nee tegen te zeggen. Wordt het steeds moeilijker om daar nee tegen te zeggen. Die verleiding. Verleiding, maar ook op feestjes. Kijk, als jij je gedrag wil veranderen, wil gaan stoppen met roken, en je rookt op een feest de hele avond niet, dan zeggen mensen, stoppen met roken, wat knap. Ja. Als mensen hun eetgedrag willen veranderen, dan zie je niet meteen resultaat. Ja. En als je dan iets niet neemt, wat speciaal voor jou bijvoorbeeld in huis gehaald is, of op een feest, dan wordt het vaak gezien als, doe niet zo flauw, of doe niet zo ongezellig. Ja. En daar word je dan weer mee geraakt, waardoor het ook weer moeilijker wordt om door te gaan. Ja. Dat dus lijkt me... Het zijn een heleboel factoren wat het gewoon heel erg moeilijk maakt. Maar er is zeker wel wat aan te doen om je gedrag op een gezonde manier te veranderen. Ja.
Het is een onderwerp die we niet kunnen vangen in een paar minuten hier op de radio. Nee. Wat we wel kunnen doen is verwijzen, want je gaat een bijzondere avond organiseren. 13 april. Een avond wat in het teken staat van gezonde voeding. Het is eigenlijk een avond die gaat over waarom is eetgedrag veranderen toch zo moeilijk. Oké. En ik geef daar natuurlijk ook tips waarbij het wel kan. Ja. En die avond is dus ook voor iedereen. Het is niet alleen voor 40-plus vrouwen, want dat is wel mijn doelgroep. Maar dit is zo'n belangrijk onderwerp dat ik dat gewoon voor iedereen die avond voor iedereen toegankelijk is. Ja. 13 april, dat is die avond. Hij vindt plaats in Perron in Hezen. Het kost €15 per persoon. Nee, 12,50. 12,50? 12,50, inclusief een kop koffie of thee. Oké. Ja. Als mensen daar naartoe willen, moeten ze zich van tevoren even opgeven? Ja, dat kan via de website van Perron. Daar kun je tickets bestellen. Ja. En, of bij het Perron zelf. Als je in de buurt bent, kun je ook gewoon je tickets gaan bestellen. Maar het kan dus ook online. Unieke combinatie van gezonde voeding, je mindset en je hormonen erbij. En hoef jij nooit meer te lijnen. Dat is een beetje wat de inzet is. Met deze combinatie gaat het je lukken. Ga je met gewoon heerlijk eten gewicht verliezen. Zit je weer lekker snel in je vel. Zit je snel lekker weer in je vel. Ervaar je meer rust, minder stress en geniet jij van je mooiste leven. Zo leef jij heerlijk door de overgang heen, staat hier te lezen. Je hebt ook een boek geschreven, hè? Ja. Dat heet Nooit meer lijnen. Ik heb hem hier in mijn handen. Is dat nou zo'n moeilijk proces om zo'n boek te maken over zo'n onderwerp? Ja, dat is wel een proces, ja. Ik heb dat in de coronaperiode, toen was het wat rustiger in de praktijk. En toen heb ik uiteindelijk het programma wat ik door de jaren heen samengesteld heb. Ja. Heb ik in een boekvorm gegoten. Ja. En het in eigen beheer uitgegeven. Ja, dat is wel een heel mooi proces. Het is af en toe ook wel heel eenzaam. Dat je denkt van poeh. Ja. Maar uiteindelijk, ik ben er nog steeds trots op. En het boek gaat nog steeds goed. Ik ben dus ook bij een beroepsvereniging waarin ik nu startende gewichtsconsulentes. Die mijn boek willen hebben als start. Ja. Om dit hun eigen klanten mee te gaan geven. En dat is natuurlijk wel heel leuk als je... Ja, afgelopen week heb ik weer 6 boeken naar het noorden van het land kunnen versturen. Oh, leuk. En het zit in Zuid-Limburg, in Zeeland, maar het ligt ook in Zuid-Afrika. Er is een behoefte dus. Er is een behoefte om hier meer over te... Ja, en het is een toegankelijke manier. Het is een inspirerend werkboek geworden, waarin ik allerlei onderwerpjes aanraak, waarin mensen zelf aan de slag kunnen om op een gezonde en eenvoudige manier... Ja. Veranderingen aan te brengen in hun eetgedrag. Ja. Ja. Het begint bij jezelf. Het heeft te maken met echt willen. Inzien dat je iets moet veranderen. Daar open voor staan. Dat boek is verkrijgbaar. Jeanne, waar kunnen mensen het boek vinden? Ja, het boek is verkrijgbaar bij Lectura in Hezen. Ja. Het is verkrijgbaar bij Bruna Geldrop. En bij Van Grinsven, boekhandel Van Grinsven in Geldrop. Ja. En uiteraard ook via mijn eigen... website, kan via mij binnenkomen. Ja, ik hou het even voor de camera, dan kunnen kijkers zien. Ja. Het heet Nooit meer lijnen. Zo ziet het boekje eruit. Geloof erin. Ga ervoor en dan kun je zelf... want ja, je bent zelf de regisseuse van je eigen leven. Of je regisseur van je eigen leven. Uiteindelijk is dat de bedoeling waar ik ook op werk. Dat mensen de regie weer in eigen handen kunnen pakken. Ja. En daardoor... de fijne dingen kunnen blijven doen die ze graag willen doen. Okay. En daarbij ook zich fit voelen, meer energie en meer rust. Want dat is wel echt heel belangrijk. Ja. 14 maart. Wat kunnen de mensen waar wat verwachten? 14 maart is de avond die ik geef voor iedereen... die graag hun eetgedrag op een gezonde manier wil gaan veranderen. Daar leg ik van alles over uit. En 14 maart, 19:30, Dorpshuis het Perron. Kaartjes zijn te bestellen via... Het Perron, dus www.hetperron.nl. Ja. Of je kunt bij het Perron binnenlopen om kaartjes te bestellen. Ja. Dan is er nog een datum, zaterdag 13 april. Wat kunnen mensen dan verwachten? Zaterdag 13 april, dan geef ik een balans, verwen jezelf dag. En okay. Dat is een hele dag op een hele mooie, fijne locatie in Hezen. Mm-hmm. Waarin de 40-plus vrouw... een hele dag de aandacht krijgt in de vorm van gezonde voeding... voor die overgangsjaren,
Wat verandert er allemaal? Hoe kan ik dat zelf zo fijn mogelijk maken? Ja. Ik verzorg daar een heerlijke gezonde lunch. We maken een fijne wandeling. Er zijn ontspanningsoefeningen. En 's middags komt Tamara Storm. Zij is styliste en zij geeft allerlei tips en uitleg over hoe je kleding, in welke kleuren jou het beste passen. Wanneer je bijvoorbeeld eens een off day hebt, je lekker kunt kijken van dan trek ik vandaag dit aan of dat staat me beter. Ja. In de overgangsjaren dan verandert je figuur ook. Dus zij kan jou ook net die tips geven waardoor je toch weer wat lekkerder in je vel komt zitten. Ja. Als mensen mee willen doen of het iemand gunnen zo'n dag, hoe kunnen ze zich opgeven? Dan kunnen ze opgeven via een mail te sturen naar janne@goedgewicht.eu. Kijk. En Janne is dus JEANNE. Goedgewicht.eu. Nou, helemaal goed. Dankjewel. Ik denk dat we het helemaal duidelijk hebben neergezet nu. Toch? Ja, fijn. Okay. Dankjewel. Graag gedaan.